Het is eens net van te komen dat er 1 keer in de 4 een grote brand uitbreekt in het centrum van Ljouwert of een oude binnenstad. Dat zei architect-broer Adema van Dokkum. Adema verbouwt al jaren oude gebouwen in de binnensteden van Friesland. Volgens hem moeten eens alle oude gebouwen dat de laatste 30 jaar niet in dien is, nagezien worden. De arbeidsinspectie stelt een onderzoek in naar de werksfeer op het gemeentehuis van Smellingelaan in Drachten. De inspectie inskekelen trok een groep ambtenaren en oud-ambtenaren die zeiden dat ze in de oude jaren geregeld intimideerd binnen trok al in jaren. De gemeente zei dat er werken wordt om verbeterings. De groep ambtenaren heeft er net volle vertrouwen in. In de gemeentekasten van Overbeek in Bitgum werken op dit stuit aan 20 mensen die het dreigt bemiddeling binnen op een arbeidsmarkt. Het gaat om alweer 50-plussers. Nevens uitkeringsinstantie UWV, dat voor hen bemiddelt, is het project een succes. Er winnen zo'n 300 sollicitanten voor het werk in de kassen. In Haas binnen de Tall Ships Races begon. Rond de mei 9 zien er bij het evenement 64 gutte zielskippen centraal. Die komen vanuit de hele wereld naar Haas staan. Van de middag varen ze bij de Sail-In, de ster in. Er worden zo'n 300.000 taskogers verwacht in Haas. Snijn varen de skippen bij voort naar Scandinavië. Joen en vannacht helder en rustig waar. Het wordt een gratis fietje. Morgen simmerse warmte, 26 graden. Eerst een soort zinnen, later wat meer bewolking. De zuidenwind is matig.